Padel is een laagdrempelige sport en is hard op weg om in de top 3 van meest beoefende sporten in Nederland te komen. Padelcentrum Noord-Limburg in Venray begroet momenteel ruim 800 spelers in de week. Ja, padel is populair omdat het technisch heel laag is. Je kunt zo beginnen met de sport. Met technisch laag bedoel ik dat je snel de sport kunt spelen. Je hebt snel de beleving, je staat sociaal dicht bij elkaar. Dus je kunt elkaar veel beter aansturen, grappen maken. Ja, het is één groot sociaal gebeuren. En omdat het makkelijk uitvoerbaar is, kan iedereen meteen een balletje slaan. Pickleball is nog makkelijker, dus ook voor de wat ouderen onder ons en de jongeren onder ons een hele goede sport om op te pakken of om naast het tennis te gaan doen. Absoluut. Padel kan op verschillende niveaus worden gespeeld. En in de Venrayse sporthal worden ook toernooien georganiseerd. Ja, we hebben nationale toernooien, maar we hebben aankomende winter ook een internationaal jeugdtoernooi. Dan komt de wereldtop van de jeugd hier naartoe. Dat hebben we hier naar binnen kunnen halen, mede omdat we goede contacten hebben bij de KNLTB. Elroy en ik hebben daar best wel goede ingangen. Maar ook de ondergrond en de banen zelf zijn een unicum in Nederland. Want zoals ze hier staan, staan ze echt oprecht nergens. Het Padelcentrum beschikt sinds begin dit jaar ook over een businessclub. Een ideale manier om nieuwe mensen te leren kennen. Inmiddels hebben zich al meer dan 30 bedrijven als businessclublid bij het Padelcentrum aangesloten. En de businessclub, dat is gewoon een commerciële gedachte, of was dat, daar hebben jullie vanaf het begin gedacht, van dat gaan wij zo doen, netwerken en sporten? Ja, netwerken en sporten, je noemt het heel goed. Normaal gesproken doen ze dat veel bij businessclubs, bij voetbalclubs of bij een golfvereniging, golfclub. Hier ben je toch met z'n allen echt bezig. Je hebt interactie met elkaar. En ik denk dat dat een hele goede combinatie is om zo te netwerken. Zo ga je niet altijd weer bij dezelfde persoon zitten. Je wordt gemixt, je wordt door elkaar gehusteld. En je bent altijd met iemand anders in contact. En wat is er nou beter als met sport elkaar gaan leren kennen? Ik denk dat er iets mooiers niet bestaat. Rob Hendricks en Sef Tissen zijn twee van die leden en enthousiaste padellers. Zij waren afgelopen vrijdag van de partij tijdens een business evenement. Nou, ik ben lid geworden omdat je zowel zakelijk als sportief ben je met elkaar bezig. Het is heel laagdrempelig en dat is ook nog leuk. Dus ja, vandaar dat ik lid ben geworden. En ik merk ook gewoon dat je weer andere mensen leert kennen. En ja, dat is gewoon leuk, maar zakelijk ook interessant. Sef, ja, geldt dat voor hetzelfde voor jou ook? Waarom ben jij lid geworden van de Padelclub? Ja, dat is natuurlijk in de eerste plaats gewoon voor de liefde voor het spelletje. Want het spelletje is fantastisch en ik ben nu 49 en ik denk dat het verstandig is dat je blijft bewegen. Ik heb hier heel veel plezier aan het padellen en als je dan op deze manier mensen leert kennen, merk dat als je, we husselen steeds in sessies van 20 minuten, maar als je 20 minuten met iemand padelt, dan begrijp je hem beter dan wanneer je er 3 keer een uur koffie mee zit te drinken. Met sport geeft iemand zich eigenlijk veel makkelijker bloot en leer je een karakter lezen. Dat is super interessant. En ik zeg altijd tegen iedereen, begin er niet aan, want het is verslavend. Je kunt me midden in de nacht bellen, ik spring zo de padelbaan op. Heerlijk. Ja, was eerst aan.